En hoe kom je er dan uit? Dat is even de vraag. Maar dat is voor iedereen gelijk. Dus ze moeten hem maar ermee redden. Ja, we weten dat we zowel in de Veenhoop als in Jennewoord de meisje krijgen kunnen met een walstart. Dat is ook in dit geval de omgekeerde volgorde van Juster. Dat betekent dat Akkerum nou van start nummer 1 starten mij. Start nummer 4 blijft leeg. Want Dirk-Jan Rijenga en het Jousterscootje die ben uit het kampioenschap hellen. En in deze lijst is het 14e bordje voor de halve maan van Drachten. Ja, nu weer de wedstrijd. Wil ik toch nog even op waarom komen we daar van Juster. Want de Veenhoop. Ja, de win voer voort. Het dwarren maar. We hier een uitslag. Toen de jongens jaren van de jury van ja, de wedstrijd is ongildig. En van de morgen palaver krijgen we te jaren van de voorzitter van SKS. Er zou misschien toch nog een gildige wedstrijd uitkomen kunnen. Want, hoe zit dat correct? Nou, als je de jury die het juster wil zijn van dat het taarwezen is, zeg maar, dat de schepers gelijk krijgen. Alleen de SKS die houdt het hem voor om daar toch nog eens naar te zien. Die wil een hele aparte situatie. Ten eerste 2 schepen. Dat we in de Zuidwesthoek en lang waren. Die lijn op een plek dat ze zelf vonden dat ze benadeeld waren. Dus dan ging in het begin al voortendadelijk ze er het rode vlagje in. En dat hebben ze erin gehouden. Daardoor werd ik uitgesteld. Voor een jaar worden. Dus die hebben op een gegeven moment zijn van we zetten dat wel terug. Dus volgens mij wien 2 eigenlijk wat verschillende dingen. En de Heerenveen en even denken, Wazijn die zijn van nou wij vinden de wedstrijd eigenlijk net goed. En die andere 2 die heeft zich daarbij voegt zeg maar om het verhaal wat sterker te maken. En daardoor wordt het denk ik wat twijfelachtig hoe het nog verder gaat. Het weer een hele aparte situatie. Dat is het ongeveer. Het weer geen schip in Chimmekoor, maar het weer de schip in de commissie. En dan is het correct weer even anders. Ja, en dan kunnen we dat stellen, want dit is nog maar de 3e wedstrijd van SKS van dit seizoen. Dat we haast al meer meemaken houden er al rond een 4 seizoen. Ja, het is meestal de eerste week is het aardig rustig altijd. Hè? Want het is krijgen of de schip is dan elkaar wat meer jouwen, zeg maar. Hè? De ene die doet wit dat en dat en dan je maar even wat dicht. En hoe dichter dat je dan bij die laatste wedstrijden komt, dan wordt het algemeen ik vrij fanatiek. Maar het is nou voortdurend is alles al in de hobbel. En het is zeer de schip is onder elkaar, maar meer trouwens natuurlijk wat er met jou gebeurd is. Ja, van de morgen had Douwe Visser van Snits eventjes het woord namens alle skippers en in elk geval de commissie van SKS een het onder de riem stutsen in die zin dat ze zeggen van ja jongens, er is een besluitnaam, wij houden u onder regels, wij vinden dat het bestuur van SKS goed handelen had en die had ze eigenlijk een beetje een schouderklapje doen. Hè? Ja, de Douwe had het heel keurig verwoord denk ik. En dat is, dat zei ze het. En ik denk, als er skippers west hier die het er net mee eens west hier, dan gaan ze het dan wel melden, denk ik, van de morgen. Maar het bleef stil. Dus ik denk wel dat Douwe een punt maken heeft. Ja, Nagelhout die nam het woord even oer. En die eindigen met de woorden van no zielebliksem. Want het wordt nou tijd dat we praten over wedstrijdzielen. Ja, want daar ben je hier voor. Hè. Het is nog haast 14 dagen, zeg ik maar. En het is nog niet een wedstrijden. Dus dat moet nou na het ziel maar het uitvoeren worden wat er gebeuren moet. En nou moet het eigenlijk met het ziel dwanden wijzen. Ja, en dan kunnen we dus weer daar rieden op het fenomeen walstart. Ja, hoe leidt die start erin in dit geval? Hoe stiert de win? Hoe dreig is het voor die scootjes om voor te komen? Ja, nou ja, het is heel dreig denk ik. Ja, de win is een beetje skifterig. Hij is wat noordoostelijk, wat oostelijk. Ze hebben het gelukt denk ik dat het hege wal is. En dat ze mooi voortkomen kunnen, zielen erbij. Maar dat ik het wetter zo joch, dan is er net volle wind denk ik. Zo. En een koeltje, dat als het treft dan hing het aan nou hier als een bult in elkaar. En dan is maar correct wie komt er het best uit. Het is nou, denk ik, van Jennewoord net, voor degene die var instarten, dat die nou een groot voordeel heeft deze dag. Ja, dat was omwest hier, zeg maar, dat de volksleer op elkaar in de wien heeft, dan heeft dat wel. Maar dat is nou zeker net zo.
Dus ja, het is al wat zien hoe het zich ontwikkelt. Ja, we zien hier het wimpeltje. Ja, over de start schakelt de Regina over. Weer alles kippen, Juwet. Wol aan de wal lezen. Weer lang waar juist nog bezwier hier mooi. Zien plakje dat er bij een arkelui weer de net goed was dat ik leidt. Nou, wel iedereen aan de wal. We zien de wimpels bovenop de scootjes die staan heel wijd erop. Dat betekent dat ze wat makkelijker uit de wal komen kennen dan juster. En dan wordt er voor de wien de volk het sleer zielt zoals het nou ziet. Want er wien die skift het verschrikkelijk de hele tijd. En dan om de boei heen in de volk het sleert. En die wordt, dat is boei A op, ja dat is de meesten thuis net natuurlijk. Maar die wordt stubodron. En dan weer kruisend waai naar Boppeta. En weer opnieuw de lange sleert in. De meesten die dan op het terras van de Prinsenhof zitten, die hebben dit hier pech. Nou, dat is haast ieder hier natuurlijk wel zo. Dat komt nog maar zelden voor, Pieter, dat er voor de Prinsenhof deel varen werken. Wist ook met welke wien en welke kracht, welke richting dat wel ken? Nou, als je er nou gewoon 15 het aan de Noordoosten ziet, en dan kan dat wel onderwaarden. Maar hij is zoals Jood ik en dan zal er van het Noordoosten misschien wel een beetje op de onwaar wat misschien komen kan. En het wordt wat stiller, dat er ook wel Zuidoosten worden kan. Nou, dan heeft het een gigantisch probleem natuurlijk, want dan moet ze daar beginnen te televeren. Nou, dan kun je op die vingers natellen vanzelf dat er altijd wel mensen binnen of skippers binnen die zeggen van ja, het is wel goed voor mij, maar ik protesteer in de commissie. En, dat ben je wel gewend, zo ja, nou, daarom. Dus, dat wegen ze gewoon net. Er ook niks van. Dat is zo simpel is het en net oors. Maar wat wel is, denk ik, er is zo'n bootje vooruit. En ja, dat zij nog beslissen, misschien, ik weet niet wat van letter of weet ik veel wat, of noemer, wat op het startschip staat. Dan zou ik misschien nog wel eens omkennen, dat ze bakboord omgaan. Maar ik weet even niet hoe we dat naar voren brengen kunnen. Monsieur de Kotter, dat wel lezen. Ze krijgt zich weer de twaghiele bal al in de mest hingen. Dat betekent dat het 10 minuten procedure al starten is. Maar we hebben nog geen goed zicht op de Kotter. Wat er dat de 4 minuten al in gang is. Nou, er hangen nog 2 ballen volgens mij, maar ik tenminste, zo goed ik het krijg bij hoor. Er hing het nou nog in. Ja, dus we zitten nu binnen de 4 minuten procedure. Klopt. En dus neemt de spanning werd daar op de scootjes die toen een wal lezen. De man met de vaarboom steen kleer, de lierenman, de groep bij de vak. Want het moet weer heel hut omheeg, het hele tuig, om zo gauw mogelijk van die wal uit te komen. Ja, en in de Prinsentuin, daar ben ze misschien nog wel heel wies met die livestream van u, want dan kun je toch nog wat volgen van dit kampioenschap. Wij bezieken vanzelfs op alle punten zo vol mogelijk beelden te leveren in OJO. Dat is wel eens dreig, omdat ze wel eens achter de BM verdwijnen. En we kennen natuurlijk net tegelijk voor en achter wezen, maar wij doen ons best om het verslag zo uitgebreid mogelijk bij jou thuis te brengen. Ja, dit is altijd een spannend moment voor een skipper, hè? Ja, dat is net al, dat is verschrikkelijk. Dat is, ja, het eigent, zoals de meneer Zwager hier nou op Langwaarde steert, wel heel rustig, maar van binnen is het wel aan hier het eigenlijk. Dat is, ik vond het altijd 4 het minste. Dat is, als je 1 keer voort bent, dan gaat het altijd wel, hè? Maar van tevoren is het, nee. Maar goed, dat is ook al jaren. Vroeger werd het nog zo, nou leidt alles op dek. Maar ik kan nog meemaken dat het spul omheen moest voor het startskop gaan. En dat het spul al omheen stieg. En dan zitten we met katten vast aan de groen. Of we zochten een oorplekje. En als het startskop dan ging, dan weer het voort. En dat is op een bepaald moment dat er wat gebeurde ophouden. Dus dat, nou, het is hartstikke veel ook, tenminste. Had ik het zeggen, de man. Ze binnen het al tellen, ze schilderen over de klokjes. De Zwitserman zet je kleer. En die laatste minuut is natuurlijk bloedstollend. Want is dit trainbaar? Nee.
Nee, de kerst wel trainen in de zin van dat het zo hard mogelijk omheen krijgt. Maar dan kun je nooit bedenken van hoe de situatie na 20 seconden nadat het spul los is, hoe het dan is. Komen ze over die heen en krijgt hij een vlaagje achter die best zelf mooi op tijd voort. De man staat er klaar voor. Nee, dat is net te bedenken. Nee. Alles met goed trainen, dat is belangrijk. Hij heeft dan nummer 1, Pieter. En, Dus ze zijn er hartstikke klaar voor. De man staat helemaal in de houding. De fokken vallen in de hand. De lier, ja. Ze zijn aan het aantellen. Ze pompen zichzelf op. Daar gaan ze. En zo dit dan de eerste start van de SKS worden. Dit in één keer goed is. Zonder uitstel, zonder vertragingen. We zullen dan maar zien. In elk geval is Jennewaard dwaande met de start. En is het Akkerum die het tuig aardig vlot omheen krijgt. De scouten verlidden de wal. En nu is het even aanwassen waar de beste vlaag te pakken krijgt. Het is toch een prachtig gezicht als die kopjes haast op één lijn. Dus dat lijkt het wel dat er nog geen 5 centimeter tussen zit. Op een virtuele lijn hoe ze voortkomen. Ja, er is net volle wing. Het is alleen maar spannend. En binnen wel een paar meters naar de orenwald. Ja. Dan bedaar is het minder snel als in de Veenhoop op de orenkant. Dat is wel zo. Ja, dat is zo. Ik geloof dat het wel aardig voortscharrelt, Pieter. Net iedereen had het tuur al heel nog bij. Nee. Er zit echt verschillen in. Maar de meeste teugels die mooi oranje en er zit beweging in de vloot. Nou kunnen we, vreek ik mooi even de startvolgorde zien van welk plak, welk scootje Joert voortgang is. Ja, voorop zeggen we het witte scootje van Akkerum, Pieter Meter. Daarachter Langwar, Jaap Zwaga. Op het derde plak Starum van Auke de Groot. Het vierde plak is leeg, daar hier oors de Jouwerlijn. Maar die doch net met mij, zoals bekend. Op plak 5, Wout zijn, Terke Klaas van der Meulen. 6 Grauw, Saan de Lemmer. 8 Snits, 9 Jennewaard. 10 Jereveen. Alve Drachten, Tolve Ljouwert. 13 Huzum en helemaal achterom deze keer de hele mannen van Drachten, Klaas Westerdijk. De jonge debutant die ontnota een knappe indruk maakt. Ja, die ziet hartstikke best. Ja, ik moet eerlijk zeggen, dat is, hij straalt ik rustig. In het zielen, in het sturen, vind ik. Hij is goed bezig. Ja, hij heeft een goede leermeester trouwens. Hè. Dat wie ik zelf. Hoe lang had er binnen zielzoeker geweest? Maar dat wie in de tijd van Jennewaard. Dus dat is alweer even lien. Okay. Ja. Nee, maar best. Hartstikke mooi dat die jongens dat zou goed doen. Want hoe lang hast je skipper van Jennewaard best? Zo'n hier. Ja. Van zo'n 90 tot 2003. Ja, dat... Dus in die tijd hast je alle hoekjes van alle marren en uithammen hast wel kennen. Ja, ja. Zelfs een keer met snits hier omschakelen dat er op een gegeven moment dacht van ik ga maar een andere kant uit. Want ik weet niet wat Pieter me heen stuurt, maar ik heb het idee dat dat net klopt. Dus ziet me in alle pet gehad te griemen, maar dat wie mooi tijd. Hartstikke mooi. Ik heb een hele goede herinnering aan Jennewaard. Dat kan ik niet doorzetten, mijn hele familie. En nou zien we toch dat Akkerum het vlaagje kregen had uit Vradielek van de eerste boord. En als eerst de Volkersleert in vaart. Mooi alle Leeds-Gotzislijn naar de rest. En dat de rest van de volgorde dat er nog net vol in verhoor is. Als het wolfsjost is dat het ene skip een hegere koers ziekert als de oren. In de hoop natuurlijk boppen die orenskippen te komen en daar de vrije wind te pakken. Ja, dan maakt het echt meer meters. Dus ja, er zit altijd een soort marge in van hoe vier kist en hoe vier worst. Zuidwesthoek en Waalsijn die ben wat een beetje de leiding scoot met zijn dwaan. Dus ik kwam denk ik omdat Waalsijn Zuidwesthoek een beetje omheen drukt heeft. Dus dat kreeg hoe dat even uitpakt. Grauw kwam ik alweer denk ik redelijk gauw opzetten daarachter. Dat kon ik wel even zien. Die kroept er wat onder. Dus dat, het is al hier al wat zien. Wat ik wist ook is dat Pieter al een mooi gotje had. Zat het nou liggen in ieder geval. Ja, spannend. En deze mensen hebben een mooie skybox op de Volkersleert. Al is het maar een steigerke.
dan heb je een prachtig plakje. De meesten hebben ook dat, dat de wind uit het oosten bij komt. Dat er uit het westen bij komt, dan... ik denk dat er wel 12, 3 keer al bij vinden is. Ja, dit hout dat wordt nooit hard. Nee, dat wil ik niet. Nee, dat is jong hout. En dan zien we toch dat er wel een mooi koeltje zit. Al de start weer wat rustiger. Maar hier zit er toch wat gong in de scootjes. Ja, die lemster die... het is al wat zien. Moeilijk. Albert Visser, Joert vanuit een zesde positie, Juster vanuit een 8e positie, Twak in middenmoord. Ja, is dat een lotting wees letter van 6 van goh, dat hier beter kent? Of? Kees alle kanten uit, hè. Meestal met dit waar vind ik, dat is, door maar steek de lok een beetje, hè. Zie wat die man nou door, dat is maar, wat maar naar beneden en wat omheen en we komen maar weer wat naar die. Dat is eigenlijk alleen nog maar in het voordeel van Pieter nou. He, Pieter kan kwaste paard horen en dat kent denk ik al zien. Dat die beide man. Nou, Pieter heeft al een mooi gatje. Ja. Die profiteert optimaal op nota. En die geeft mij voorsprong onderwijs naar de tweede tonnen. Ik ben benieuwd hoe het er achterin zit. Want had het aan snel hier in elkaar geschoten. Dat zou samen gebeuren kunnen natuurlijk. Maar. Ja, dat is deze dag maar de voorspelling dat de wind van oost en naar zuidoost en dat die nou, en dat is er nou al zuiver, straks naar helemaal naar het noordwesten gaan kan, dan maar de buien die eventueel op komst binnen, dan is het voor een wedstrijdcommissie ik net een makkelijke taak, denk ik, Pieter. Gigantisch moeilijk, hè. Dat, dus ze wel contact hebben met meneer Paulus, maar denk ik. Wat er gebeuren kan en wat ze daar op reageren kunnen. Maar had dat gebeurd natuurlijk, dat er het noordwesten wordt, dan is het natuurlijk een heel ander verhaal. Ja goed, dat is op dit moment nog net zo, ik kan wel zien. Maar nou moeten de lijsten, die moeten nog uit de lange sleet wij komen. Hè. Die zitten nog aan het einde van. En die gaan nou pas de zand de mar op. Nou, ik denk Pieter die is al mooi op wij denk ik naar die volgende sleet daar. Ik denk dat we hier een heel groot verschil krijgen in afstand van de schepen. Dat maar dit waar. Dat de eerst een beetje de vrije slag krijgen, straks weer waarom reizen op een volgende sleet. Ze ons de boei haan hebben. En ze beginnen te weer in discount weer uit, dan denk ik dat de eerste een gigantisch voordeel heeft omdat dat vrij te kruisen is. De vrij levering. En er worden blauwe dan al wat bij me komen. Dus het is al wat zien. Ja, het is hoe het daar rent. En daar gaan we ook de achtereind van de vloot een beetje in beeld. En daar voel op dat de hele mannen, maar staat nummer 14 net meer luisterlei. Wol achter Huizen, maar het lijkt erop dat Ljouwert, maar staat nummer 12, toch weer aanzakken is naar het laatste plakje. En ja, Willem Zwager die had ontnota in deze SKS-wedstrijden net het gelok mee. Ljouwert leidt weer achterom nou. Ja, hij had ik al zei, hè. Ze zijn fanatiek bezig geweest. Ik weet het eigenlijk nog wat in de veert loopt. Maar dat er fanatiek bezig geweest, maar dat ze tot een traaien. Eigenlijk net recht aan de praat hebben. Als het erboven komt, dan wordt het beter, zei er. Maar daaronder dan is nog wat vraagtekenachtig. Dus te hopen van die jongen dat er meer wind krijgt. Ik geloof dat het morgen gebeuren zal, dat ik het zei, maar het is nou nog mooi rustig. Is het echt zo dat hij als nieuwe skipper echt een heel soort eigen nieuwe bemanning meenam had? Ik weet het eigenlijk niet. Ik heb geen idee ook. Ik heb dat weet ik niet. Ik denk het haast wel. Maar want ziet de meter die toch ik wel, er bent toch wel verschillende afgang uit pensioen. De wind die ze kennen, ze hoe net eens in de volksleed zat het nou liggen te meesten. Nee. Hoe ze geen loerten te broeken. Of het moet nou wezen, maar ik denk het niet. Dus de wind is redelijk oostelijk geworden. Hij is zeker net meer noordoostelijk. Dus ja, dan krijgt de kans natuurlijk door. Nou zult wijzen lopen. Ja, nou komt de loerten erin. Ja, dan valt het dan over mij. En wat met lang Warnoot was, maar die hem nou boven Pieter Meter stekken?
Ja, ik denk... Wien uit de zeilen helje? Of? Ja, dat is moeilijk. De jongens maar denk ik proberen om zo vol mogelijk gat te maken. En dan elkaar zo min mogelijk naar die. Tenminste, zo ik het dan in ieder geval. En dan zul je letter onder de wien op z'n woord weer. Want dat is toch zo. En het feit dat de loer erin kent, betekent natuurlijk dat het straks kruisen wordt. Ja, nou en wel. dat Ja. is natuurlijk voor us om te verslaan, maar voor de taskoger en de walmeesken mooier om te zien dan dat het maroentjes zien wordt. Ja. En dan haast ik een kansje. Ik sta krijg van, nou ja, misschien door ze zelf net waan. Maar dan krijg je een kansje dat de meesten bij de Prinsenhof zeggen, maar dat de scooters direct voorbij komen, dat ze door de oelekrieten komen. Tja, het is nou vlak van achteren. Ja. Dus dan moet dat kennen. Dan is dat bezielbaar, zeg maar, dat zie je hier. Maar dat leidt er nog niet om dat te beslissen. Ik denk dat ze zeker iets houden, dan doen ze het net, denk ik. Maar Ze hadden in eerste instantie net in een routeopname. Hè? nee. Maar de commissie had de vrijheid om tijdens de wedstrijd de route om te passen. Nou, ze hadden heel tijdig zijn, hè, want ze moesten hun volgen. Ja, drachten gaat boven Huizendel, zeg maar. Ja, je zullen dan toch dat je, hele wien, vader wien, je toch verschoningen in binnen. En dat prachtig mooi drachten hier oer de Huizemers heen varen. Dan in figuurlijke zin. Ja. Ja, dat is dan toch wel weer het waar wat het mij doet. Hè? Dat je toch een beetje het vlaagje oppikken of hoe dat dan ook maar is. Dat is wel een beetje een belangrijke factor, zeg maar. We zien een iets onvaltje van de Heerenveen. Die stuurt even mooi het kopje omheen. Gerard Pietersma mat even ik litten dat onder de debutant jongen, dat kerst nog wel beziekje, maar ik ging gelijk mooi en het Heerenveen anticipeert er gelijk op en liet hem weer vallen. Maar die wordt op zijn beurt weer toch snits omheen gedwongen. En Gerard van het Jennewaarse scootje zei, nee jongens, daar wil ik hem net helpen, daaronder toch. Ja, je zult toch op die manier zie je top bij die maten. Je kan wel wat let je hoe je heen zielen. En dat probeert het snits nou bij het fijn. Ik zie dat snits weer een puts in de veer doet om er toch probeert om erachter te blijven. Ja, ik weet niet dat maar het is moeilijk om dat te betekenen. Ja. Maar op tijd keert toch de wal het skip. Ja. Een mooi spreekwoord wat hier uitvoeren is misschien. Ja. Gerard kent toch net heger dan naar die Walta. Dus op een stuit moet je toch het besluit nemen verstandig te wijzen. Ja jongens, ik mag toch eens een keer verder wie naar die boeite. Ja, en dan komt er meestal heel ongelukkiger weer omheen. Dus het is alleen maar het een aardig gotje maken volgens mij. Ik weet niet waar die... Lemmer is op startnummer 7 uiteindelijk. Oké, ja. Dus in de middenmoot. Ja. Die zit dus correct voor Snits, Jennewaard, Heerenveen, dat groepje. Ja, dan bloot het wel aardig gelijk alweer. De meesten lezen ongeveer nog een plakje wat ze lezen. Alleen nog Ljouwert is wat naar achteren zakken. Nou, als dat het nou ligt, dan denk ik dat Pieter mooi alleen nog om die tonnen heen komt. En dat zal wel net bij iedereen gebeuren straks. Nee, dat wordt aan zijn werk dringen. Ja, klopt. Ja. En hier gaan ze voor de zekerheid ik maar even de route achter op de roef plakt. Om net de verkeerde kant uit te gaan. Maar Willem Zwaga hoeft net op het papiertje te zien. Hij kent de vloot volgje, want ze doen het hem wel voor. Alle oren tolve scootjes. Ja, tolve, ja. Je hebt wat nu weer, hè? Als je de eerste bent en je bent tredje. Dat is altijd... Ja goed, we zullen deze 14 dagen wel een wennen maken, denk ik. Hè? Verhoor het net weer, deze 14 dagen. Nee. Het is een mooi breed veld, zo, hè? Dat, Ja. is maar kijk hoe komt het aan nu. En het schoot alle keer in, maar. Ja, de VN heeft toch, denk ik, voor hunzelf het idee van laat die man maar naar boven scoren. Dan misschien hebben we een gelukje dat als er wat wind erachter komt, dat we een beetje voortskadelijk kennen. Dat is een gotje, maatje. De wind die is wat, die bloot een beetje stuurboord, dus het is toch, als ze weer uit die wal komen, moet ze toch weer naar beneden daar. En dan krijgen ze misschien een rug van achteren. Dan heeft misschien het geluk als het een beetje eronder en dan kan de wind wat scheppen. Dat het een beetje een voordeel voor je is. Maar goed, dat weet je net jij er bij de tonnen binnen.
Dat zien we hier ook weer mooi het grauwste scootje, die dat nog wat extremer doet. En daar had er in op grauw zelfs ik aardig wat plakken mooi pakt. Ja. Het vrije kort, beziek je te net zenuwachtig met elkaar. En weer heger en hem heen gekomen, maar rustig. En net plakken om elkaar, beziek je de wievlaag stroom te vinden die je daar voordeel houdt. En nu komt de eerste tonnen, de vierde tonnen van Pieter Meter in zicht. Hij kan er vrij zijn eigen route kiezen. En hij moet straks omheen cruisen waarom naar de Zonnemar. En dan moet er die hele vloot van scootjes weer voorbij. Is dat ook een tour om zo'n hele vloot te omzielen, letterlijk? Ja, dat is het. Ja, dat moet je toch. Je moet in dit soort wetter. Had je eigenlijk haast 3 of 4 slagen vooruit denken. Want hoe de situatie werkt kan, zeg maar op een bepaald moment. Want je kan al zeggen van ja, je moet die wal houden of die wal houden. Ja, uit de start wij bloot dat een moeilijk verhaal natuurlijk. Want dat krijgt haast niks. Dat hebben ze vanmorgen op een bepaald moment wel uitpraten. Maar ja, daar komt denk ik nou haast net volle van. De eerste loop net. Nou, Pieter is er al haast, dus dat Ja. lijkt het net zo raar voor hem. De loerte die kan eruit. Zet de Sjen. Ja. En dan kan er dadelijk omheen. Als eerste om de tonnen. Tonnen C staat er in een route omschreven wordt. Nee, tonnen A mag ze. Ja, Pieter die... dat kerst wel zien, Pieter onderhelt hem verschrikkelijk. Ja, het langste paard zo'n je zeggen. Maar dat doet er natuurlijk om als het natter bij de ton is, dat er dan al onder wien leidt. En net dan nog heel wien zeg maar het spul, dan het spul zodat wij zijn te plak. En kan er mooi scherp onder wien al omheen zielen. Ja, dat Geert Creërs, hè. Ja, dat kan als je de ruimte gaat. Maar hoe moet dat dadelijk met al die orenskoeken Ja, dadelijk in dat, die middenmoot? Ja, Die had die ruimte net. nee. Hij moest eens even laten. En hier moet er straks terug in het akker met scootje. Ja. Nou, zie je maar eens een gatje. En als je hem op bakboord gaat, dan met de oren wikken. Maar hoe stuurboord met jezelf voor het wezen. Dus je voordeel van als kopperinder kan soms ik maar samen verdwijnen. Zouden er omheen kennen, bij Del kennen? Zou dat nou lukken? Ja, ik denk dat er iets in komt. Maar ja, dat is... Dit is, hij komt ze Ja, hij abso- maakt cruisen, hè? Hij Ja. komt ze absoluut in. Dit is, maar hij had er zit krijgt nog wat een dopje daarin, dat volkersleed. Ja. Daar beziek het er natuurlijk zo maximaal mogelijk gebruik van te maken. Want zijn volgende slag wordt een stuurboordslag. En had er geen varang op die orenskip. Alhoewel, al die orenscootjes, nou ik, het zou al hoe stuurboord Ja, hebben. dat klopt. Ja, ja, hij komt Maar op. dan hebben we nog weer de orenregel. Loef wijkt voor lei. Ja, ja, ja. Het ben van die situaties hè, in zulke wetters. Je moet elkaar ook wat mee. Want anders dan komt het helemaal op een kop. Ja, ja. Als we dan even een net het vierde afstand beeld gaan, want daar lijkt het altijd wat oors op, maar hier de camera vlak bij de boord aan schuiven, dat hij ze alle iets in komt. Oh, dat lang. Is het in dit geval zo dat als de Giek en Allegro dezelfde boeg hingen, dat onder win voor de win gaat? Nou ja, hij leidt op bakboord. Dus dat zit een kans in. Ik ken het officieel, maar ze denk ik gewoon nou wel voor een wijk in de gaten houden. En dat is... Maar het is tactisch natuurlijk soms wel verstandiger om net iedereen, want dan wordt ze wel kwijt. Ja. Dus soms kun je ook beslissen van ja, ik heb wel voorrang, maar ik ga toch maar even voort. Ja, zeker. Want dan hou ik de vrije wien Ja. en word ik net hinderen terug alle volgende scootjes. Wij kennen nou net zien hoe vier dat hij nou bij dat spul bij is. Hè, van deze kant nou net. Nou wel. Ja, nou al, ja. Hij draait al, denk ik. Meestal het station. Het lijkt erop dat er voorzichtig aan draaien is, maar hij kan een eindtros zetten. Nou, Maar hij ja. beziekt ze nou denk ik te ontwikkelen. Ja, Denk hij draait. Hij draait en hij doet dat tergend langzaam. En waarom doet hij dat? Om toch maar die hichte te houden en die snelheid in dat schip te houden.
Maar zal iets beetje wien, want we zien nou toch dat hij wien. Maar minimaal is. Ja. Ze lezen zuiver stil en er was toch zielen bleven. Die gang met in het schip bleven. Als ik het zo een beetje bezocht, dan meestal dan het grauw wat we zo straks al zijn, dat hij zijn eigen paard een beetje zacht. Daaronder, dat hij wel eens heel knap erbij komen kan straks. Maar dat, ja, water is natuurlijk het heetste schip. Nou, de lemmer is er nou ook om. Dus de vierde. Zuidwesthoek is hier er nog tussen. Achterlang waar. Dan is de lemmer naar voren scharrelen, want die hier start nummer zo'n. Als je, wat Pieter nou heeft natuurlijk. Als je Pieter die gaat hoe stuurboord nou voort en naast weer op bakboord. Dan leidt hij weer in dezelfde slag als lang waar. En dan had het schip het dan een beetje dood, dan heeft er net zo volle te vrezen, want dan leidt er op dezelfde boek als lang waar. En lang waar krijgt dat natuurlijk nou ik van de kiezen. Dat wordt dan nog een mooie grievers dat we van de Wiense schepen nou zo jongen. Ja, want die twaalf en het redderskoetsje die komen die hele vloot over zelfs al een keer in die slag. Ja. Die kinderen net even een heel makkelijk voordeel. Er zullen nog wel eens een paar woorden zijn worden die net in het wetboek staan. Of misschien wel in het wetboek staan. Maar... Ja. Maar we zien je toch dan dat de eerste fjouwerskoetsjes een gotjeslijn hebben met de hele klute die daar nou nog om de ton heen maakt. En die haast toch al een vladeeltje, zoals ze zeggen. Ja, zo zal het zijn. Ja. Ja, Zeker veel. kan zien. Gerard die... Zik je elkaar op. Maximaal trossielen. Maar dit is denk ik een duidelijk voorbeeld. Ik bedoel, in feite had de twee gebroeders lang waar je jocht van paard. Maar wij met Gerhard met sokkenwien, met een scootje onder hem, wij met je hinnen. Je volgt je protest nu toch, Pieter? Nee. Als je de eerste boje er nou, dat wil ik net volgens zijn. Hoe het waarde wordt op van dit of dat, maar dat gebeurt net. Je gaat al heel voorzichtig. Heel rustig, hè. Ja. Gerard die... En iedereen had begrip van elkaar, want ja, je kent het oors. Als je er... Oh nee, dat dacht ik maar. Ja, Gerard die komt nou als vijfde denk ik, om die tonnen. Start nummer 9. Ah, dat gaat best. Grauw. Grauw hier start nummer 6. Dan had hij toch wat terrein van Len. Ja, maar de wien eruit, hè? Dat we dan zeggen. Ja. De vakken hingen je al een keer als vaardoeken naar beneden. Ja, dit... Op deze manier wordt het een dreig verhaal. Ja, dat is een dreig verhaal. Ja. Want wat nou als de wind er echt uitvalt? Ja, dat Dan moet de commissie ingrijpen? denk ik wel, hè. Ja, maar ja, goed, het kan haast mij een kwartier, 20 minuten of een jaar ik wel weer oorzaken. Zie, dit is wat Piet zei, hè. Die buien die bent denk ik ja, gewoon in de buurt. En op die buien daar wordt het stil van. Die ranen van die buien die fret allemaal op. Dat denk ik, ja. En wat Ilke zei, dat zit er misschien in. Dat het als er aansnel weer wien komt. Dat die wien uit een hele andere hoeken komt dan uit het oosten. Op die buien zeg maar die er dan allemaal komen. Want dan draait meestal de wien. Uit het westen of het noordwesten. Ja, dan is het weer een hele andere situatie. Maar nou, dit wordt nog een hele griepjes hier. Ja, Disten had dreig. 5, 6, zo'n scouten breed. Alle keer aan hetzelfde tontje. En rond er net. En al je beziekjes het terrein in. We zien het. De putsen in het water hingen. Oren hebben een mooi sleepnetje of een poeder ervoor. De giekenjendel in de midden. Ja, wat matje. Wat ken je? Is dit een plak waar je nog de verkeers kennen om de zworden in de grond te trapen? Ja, je hel net volle gang, hè? Ja, voordat je dan weer eens een keer een gangje krijgt, dan... ja. Zonde om de remje. Oh ja, ik bedoel, ja, wat je zegt is, alle teugen lezen gewoon ja, vlak bij de meesdel, zeg maar. Dus er gebeurt al helemaal niks. Nee. Lang waar die het nog een groot probleem gehad, denk ik. Want Lemmer die is ik al om lang waar heen, denk ik. Nou had hij misschien het geluk dat hij ruimte voor de wal krijgt, mat aansen. Zuidwesthoeken die er aardig uitkwam, dacht ik. Want die komt nou als tweede steeds maar
uit die walwij. En ik een gankje werd. Ja, hier staat nummer 3. Is dus mooi naar voren skarrelen. Ja. En dat is ook wel bijzonder. Want Auke de Groot, dat wie in het verleden net echt een man van de snelle wetterkes. Nee. Maar die had het toch wat bieleerd. Ja, hij is, ik joeg hem van dit hier, die joeg ik hem. Nou, maar dit waar, dat het wat rustiger is. En daar zielde ik vorige keer mij hun zielen mochten. En dan hier ik dat, dan wien graag je treien, fjouwer, die dat skip het hartstikke best. Dat koerst juist net zo bot merken, maar ik denk dat er altijd wat rustig waar blijft, dat het toch wel redelijk goed mij doet, dit hier. Ja. En hier zie ik dat ze de loerte er al bij hebben met de vaarboom om het skip door de wind te hellen. Sanliets beetje gong hebben. Mooi dat, Pieter. Nou, officieel net. Nee. En, maar daar wordt meestal ik al net zo bot naar jongen. Wat ik wel eens shock in het werk is dat de pijlstokken met dit soort waar wat dikker binnen als normaal wij. Want Ja. dat ze er ik haast met bomen kennen. Dus dat is Dat het haast riemen binnen. dat het haast riemen binnen. Ja. Ja, hij pakt hem nou op. Dus dat is de mooi het in de groen zetten. Even een Steeds beetje maar nog een vooruit. liets beetje Ja, een gankje maar. peilen om hem wat op gang te houden. Ja. Ja, zie wel, die man die ging er mooi uit. Je hebt zo'n gigantisch voordeel van. En dat is nou, dan krijgt, met dit waar, dan krijgt de eerste win. En de win die er is, die is skien. En die krijgt ook. En hoe verder als je achterin lijst, die winnen al 3 of 4 keer beroemd. Dus ja, dan krijgt hem nooit zat Pieter hem krijgt. Nee. En dat is gewoon zo. Dus ik denk dat iedereen, als dat treft, dat iedereen gigantisch uitrent. In dit geval is voor hem de lotting heel gunstig. Ja, dat liep in eerste instantie denk ik net zo. Ja, omdat je ook gewoon van de Wienhout steeds maar naar deze tonnen moest. En skarrelt het hele speeltje dan op elkaar. Ja, maar zien wat hier gebeurt. Oeh. Daarachter mij. Drachten had geen stuur hoe het skip. Oh. Had hem helemaal te dwars achter. Maar gaat een totaal andere kant uit dan dat de skipper wil. Ja, Willem bloot rustig. Hè, Ja. als dat zo is. Beide putsen in de veert of een bandje en puts. Ja. Ja. Nou, dit wordt gevaarlijk, jongens. Want dat is. Je krijgt eigenlijk dezelfde situatie weer als een beetje als Juster, denk ik. Dat er meesten binnen. Dat ze even Simon kon zeggen van nou, wat maar weer naar mij. Want dit is toch geen ziel. Maar ik geloof dat ik nou Willem wie dat ik die stukje stouter maar weer eens uithalen. ja. Want dit helpt natuurlijk ook net. Ik had het idee dat ze het net in de gaten nemen. Nou ja, en volgens mij hadden ze de piek. Ik ik vol er wat vallen laten. Ja. Dat betekent dat er geen volle balling in het zeil meer zit. En dat in feite de dragsters dus waarschijnlijk voorrang hielden. En zei van, nou, tje, dat gaat het grootzeil nog verder. Ja, Wat is dit nou voor actie? Hij leent hem zakje. hij de kleer maar, ziet wel wat ik krijg al zei. Zie wat ik krijg al zei. Nou, jij hebben we ook eraan en erop. Want zij smiet natuurlijk echt naar beneden. Ik denk dat ze ermee ophouden. Ik denk ze vers lezen dat ze geen stuur meer hebben. En dat En ze er nou jocht op de- een roep van boord doorgaan of iets Precies. anders. Ze komen recht op de wal aan. Ze maar als de sonemeter zien dat de schip draait worden, want zij Ja, gaan ja. de boordjes in. Het gaat je dwars het publiek in. Oeh, en daar leidt een mooi kapitaal, wat dat een kant uit kan. Dus dit is paniek. En dan ga je misschien maar een lietsbietje gong. Maar het is toch een 20 ton, denk ik. Een zandje tot 20 ton, wat Ja. toch wel recht op jou scoot. Ja. Ja. Nou, dit is, ik ben daar zin dat het al heel wat trok is. Ja, op deze wijze kan je natuurlijk net zielen. Nee, dat. Ja, die hoort niet. Ja, dat het qua skeer wat afvalt, want de eerste gong weer eruit. Maar ja, dit is onhandelbaar voor de skippers. Ja, ik weet niet wat ze nou al hebben praten hebben roepen, maar. Dat, Ze matten even een stukje achteruit, lijkt het mij. Om die opstekkers tussen die boordjes waai te krijgen. Ja, Willem is al nergens meer te zien. Oh, daar komt er weer om. ja. Protestvlaggen Ja, bij zo is het. Ljouwert. Ja, dat gaat om. Dat gaat net Chimmekooi, hè? Dit is heel vast. Dit- De dit- commissiewijze ja, van Jenne Woord. Ja, dat is. Hier is net meer mijn goed fatsoen te zielen. Wij protesteren.
En krijgen we dan weer hetzelfde euvel als juster. Het zult toch net. Nee, nou ja, dat is het zoeken. Hè. Ik zie hier nog net een vlagje trouwens. Maar ben ik nog wat met horen dingen bezig, gek in de gaten. Hè, om daar bij te komen. Want hoe komt het met de route? Met de route die erin leidt, moet die misschien ook nog onpast worden, maar die nog verloren worden? Ja, wij wachten voorlopig even op informatie. Het lijkt erop dat deze beide scootjes de verkiezen om voorlopig die wedstrijd te staken. Komt beter het zwetter een beetje uit, denk ik, dan het laatste kant. Ja, Dat draait wat vlatter, hè? Ja, eruit vlat. Ja. en zelfs de politieboord assisteert al even. Maar ja, je kan er wel stoppen, maar het is natuurlijk net zo dat die wedstrijd eruit kent, omdat de oren al de scootjes de wol omheen komen koeren. Ja. En ik zou dan toch nooit dat de Steven gewend is, Kan het spul maar weer omheen het spul maar weer omheen gaan en trots zielen. Ja. En je weet, maar sokken nu weer wien, gewoon nooit wat er gebeurt. Nee, dat is zo. Dat is, dat mag ik meerdere hebben, denk ik. Zij ben nou met z'n tweeën. Ja. Krijgen ze meer mensen om hen heen die zeggen hetzelfde. Dan is dat nog weer oors, denk ik. Maar als zij met z'n tweeën binnen, dan denk ik dat het heel moeilijk wordt. Want ik denk dat de Akkermers hier wel oor zou denken. Ja, natuurlijk. Die zitten Dat hier is, mooi voorop. Die binnen volgens leert al weer uit. Die schakelen alweer hoe de zon de maar heen en naar de lange sletten. En Kees Bouchin, ik bedoel, hoe groot dat gattel is. Ja. Hè, tussen de eerste en de laatste. Die laatste schakelen bij die orenton om. En ja, het is wel bloot op een kop in de wien op, zeg maar. Meestal had ik het een beetje zo beschenken. Maar we zullen hier om ons heen de meeste vlaggen en wimpeltjes net zo heel strak misten. De windkracht die we aan het begin van de middag hier neer, die is dan wel voor de helft voort, had ik het idee. Ja. Ja, wat vermogens zijn waard, denk ik, komt wel aardig uit. Hè, dat, Met die bui in de buurt. ja, Dat de wind dan voort is. Ja, klopt. Ja. Maar het zou ik het zeer te kennen dus, dat die wind aan en weer omkomt. Ja, nou ja, goed. dat is met dit waar altijd heel moeilijk. He, dat is, ik krijg als er een krijgt of een onwaarsbui of ja, wat komt eruit, kan blaak stil worden. Het kan, ja, Maar Lloyd zijn boei dan ik te dicht bij het publiek. misschien wel. Hè. Want Ja. dan moet je als commissie misschien ik rekening houden met deze omstandigheden. En aan de andere kant wil het publiek ik altijd dat de scootjes zo dicht mogelijk bij hun deel komen. Ja. Nou, een Peer had dat nou echt even heel goed ervaren kennen. Goed echt. Hoe dicht. De tonnen leiden in principe mooi in het midden. Dus als je gewoon een normaal onzielen kent, is er ook niks van. Oh, is de ruimte zet. Maar als je onmal is, hè, Ja, ik zie nou hè, achterin dat toch Ljout heeft in ieder geval dat spul weer omheen dienen. Daar achter bij de onderste tonnen. Ik weet niet wat erachter dienen heeft, dat hij het ik doet of dat hij denkt van zoek het maar uit. Het spul is hier tegen bij elkaar al hier. Hè, dat, ja. En je ziet over de Huzemus, die toch alweer een mooi gonkje in de boord had. En die ben toch van een tredje in de plak. Oh, kom. ja. Ja, die ben echt wel wat naar voren zieltje. De hele mannen. Ah, ja. Als allerlaatste uiteenzet, die zielen je vrij. Die ben dus blijkbaar toch wat uit die Griebes wijkaam. En wat is er mogelijk voor Klaas Westerdik en zijn bemanning? Maar hij doet het goed, hè? Het rent net raar. Nee. Ja. Ja, de Grutske kaprenner Pieter Meter van Akkerum. Die mij als eerste wennen boppen haast de lange sleet in. Ze moeten ze min kwatten, hè? Dat, want jij leidt nou een tonnen. Ja, we hebben jet dat de meiden van de commissie dat er de route wijzigen is. En het zo budget te kennen dat de boei C, zoals die op een routebeschrijving staat, verder of meer hier naar voren hellen is in de lange sleet. En net meer helemaal achterin loopt richting Wappen. Maar hier bij de griene tekken, zoals het heet, vrij snel ronden we maat. Ja,
Hier zorgen we het. Maar zitten we hier nog op een zone maar? Ja, we zitten hier nu op een zone maar ja. Ja. En Dus ongeveer, de leidt Tonne Bewel, die has al aan, maar dit is dan een nijen. dit Is is, deze Tonne tafvoegt onder de wedstrijd? nou, ze hebben gewoon, hè, En normaal. waar gaat er nou heen? Ja, normaal gaan ze de lange sletten niet maken. Ik denk dat ze nou gewoon weer omgaan de volksleiding. Dan gaan ze hem inkwart, de route. Ja. Ja. Ze blowen hier op een zone maar, ze gaan de lange sletten net in. Juist. Ja, dat is. Dus het plak werd alle scootjes starten binnen. Dat plak, dat wordt nou op dit stuit boeten de route litten. Op een zone maar, daar wordt voor het werd draait. Na je tonnen die de wedstrijdcommissie op een zone maar uitzet had. En dus hebben we een kwarter rondje. En kunnen we ze mooi in beeld horen. Ja, Maar dat leidt al een eind uit, hoor. ja het lijkt heel erg goed. Ja, als je deze man, dat gaat nog wel. Maar daar helemaal in de vierde, dat driehoek ook nog gewoon. Ja. Ja. Ja, het is. Eigenaardige wedstrijd. Die jongens die ben misschien jou de volksleerd, dan komen ze Pieter over het zien. Ja. Dat is. Moet iedereen binnen een bepaalde tijd finishen, Pieter? Als, nee, hè? Nee, Er dat- wordt gewoon wachten op tot de laatste binnen is. Dat is bij de SKS ook, bij die SKS. En hier zien we het rode vlagje van Hij haalt hem weer uit. Ljouwert. Ja, die Dus ze hellen me toch weer nee. uit. Hij brengt hem naar de andere kant al op, dat jet al op. Oké. Dat het Nou, Maar dat zullen we even in de gaten houden. En zien we hier een vlagje. Ja. Ja, Ja. onstuurboordswand. in ieder keer aan de goede kant. En dat zal het leerproces zijn. Van Denk ik. aan welke Denk. kant hang je het rode vlagje. Dus die jongens hebben toch weer een gankje nou. En Ja. dat, Ja. En dan maakt het zo'n protest natuurlijk minder kans dan dat je zegt van nou ja, wij luiden stil. En de weekend wint, dus de wedstrijd weer net te ziel. Maar als het nou dan toch weer ziels, ja, ja. steer je wat minder sterk in de squad. De Zuidwesthoeken op naar de bovenste tonnen. Die leidt nou in de zone, maar wilst Akkerum alweer ons in tweede ronde dwaande is. Alleen maar door het dikke wordt, want alleen maar die kwam van Son uit, denk ik. Ja. Ja. Ja, die doet prima. Albert Visser. Ja, die had, En die had een godslijn, hè, Marcien? ja, misschien. De eerste draai die ben er een eind uit. Hè? Dat, Oh, van de grootste. daar pas vinden we Grauw en Jenna Woord. En is dat lang war? Ja. Ja, die is aardig zakken. Die startte als nummer 2. Die is in de griepjesrekken en die is er net goed uitgekomen. Nee. Wie het heel goed doet, nou op dit moment is toch denk ik de hele mannen weg. Want die kwam van 14 nou ook. Ja, Ja. Nou, en die zit midden in het veld. Dus ik bedoel, als het op, dan zal ik het nou even net. Maar die zit denk ik bij de eerste 5. virtueel leidt hij gewoon Ja. een heel lijn naar voren. Ja, klopt. Ja, dat is weer fantastisch. En ik ken een woord. Start nummer 9 Ja, is een aantal plakken in voor het coach. ja. Nou komt het fijn, dat komt de hele mannen zien. Die ben elkaar al een paar keer in gaan. Die zijn redelijk soepel in elkaar, heb ik krijg ik jongen. Die kan ik net overal op reageren, maar Pieter Meter, die kan dadelijk weer omheeg. Naar de 4e tonnen. En die komt de hele vloertje in. Hij ziet het de walkant. Zo min mogelijk de tro hinnen de baan. Maar hij zal op ieder moment zelf echt koers wat onpassen moeten. als je Want dan lang- lees er meer skip. het is van langwaardig denk ik wel een heel belangrijk groot nadeel nou. Hè. Dat, net zo volle wien, grauw skip en aardig meters inleveren. Beetje zakken in de diepte. Het is al je wat dubbel opgang. Maar die eerst ik net zo bot. Hè. Dat is natuurlijk voor hem, Joert denk ik wel wat een nadeel. Huzum en wat zijn. Snits. Die gaan we bij de wal wij. Hier vanmorgen ik even, wie we even op de wet erop en toen is de hele man ik even bezig. Maar het is onvoorstelbaar hoe vlot dat skipje gang krijgt en weer, ja, Onspringt. ja, verschrikkelijk. Het is heel goed. Dat voel ik gewoon op. Maar had deze jonge jongens
er wat oorzaak dien dan de vorige skippers. Al had Berend Mink natuurlijk laatste jaren ik wil wat successen met het skip gehouden. Een keer te redden west, hè, tenminste niet meer dat in de eindklassering. Ja. Dus dat valt ook wel bij mij. Ja, ik weet het niet, de jongen ben wien al betiert bezig. En net maar ja, oerenmaatje denk ik. Hè. En ik zei, het is natuurlijk ook hij ziet wel regelmatig in de 16 kwadraat en dat is natuurlijk wel oors als dit, maar hij weet wel wat het zielen is. Het is wel een betoofd zilver. Ja, zeker. Zie je wat er nou gebeurt, dat is die net op de watje. Nee. Heerenveen voor de hele mannendel en die leidt daar weer in de griebus en boppen hem een skip. En dat is toch Douwe Visser die in de fout gaat, lijkt het mij dat die er achter ons zit. Langwaar profiteert. Die rent er oerhinnen. Maar waar zit er onder? Ja. De snekerpan. Douwe Visser Ja. moest oerstag hier net genoeg gaan Oei. en kwam in onrekking met het hele mandje. En dan kan je voorrang hebben, maar je smiet er niks meer op. Leidt het vast. Ja, het Dan leidt is het een krek los van elkaar. Ja, er zit nog een limitje ruimte, maar net vast. er zit ik net een broede speling. Snits die, ik moet nog zien dat het klaar zit, helpt dat hoekje. Snits zeker net. Meestal naar de vak de zak vast hier, dan denk ik maar dat we hier een kant uit gaan en dat is naar beneden. Dus dat, Ja. zo ja, nou weer op de andere kant. Ja. Kniepen. En dan komt er ik nog in je nieuwe hinder zetten. Huizen. De wien eruit. En ze komen van de andere kant. Ja, De lemmer. Klaas die draait nou ik. Ja. Die denkt ook bij hemzelf van ik rijd het net op. Ja, Deze daar kant. komt de lemmer ook hoor. Ja, die komt. Ja, dat heeft er nou in de gaten. Of hij probeert het. Nou, Ja, wat maak je? Of mooi een opshitter. en nou aan het werken. Hij heeft nog een pedal in. Ja. Met de roer. Ja, dat is oef. Dat is. Hè? Ik ben- Hier is alles een beetje mooi de eren heel dichtknepen tastie. En als het net in het extreme gaat. Want welke kant met die jongen op? Hier gaat nou de BM in. En hij waar je hinderen toch snits. En komt daar toch zelf in de problemen. Ja. Ja, in het Lietse boordje varen, hiet het pompen. Nou, dan zou je het correct. Hij komt uit de 16 kwadraat. Ja. Waarschijnlijk had het daar geleerd en hij redt het ermee op. Ja. Hij komt om een hoeken en als er nou de wieman weer pakken kan. Maar hij had je wel aardig mee verleden, hè? Ja, dit kost niet. En meters. Want het veen wie daarbij hem. Want ik weet niet wat veen nou is, maar die scharrelen mooi die kant uit. Dan heeft samen weer een gotje, hè? Dat gaat erop. Ja. Zie, dat gaat Veen leidt helemaal vrij midden op de zone maar. En die ziet er niet eens krek naar de deun op. en wat grauw. Ja. Nou ja. Misschien nou even, het huizen met machine. Wat is die jongen dan? Huizen. Ja, dat had er zeker daar maar verlenen. Want ik denk dat Douwe het net hel heeft. Die zal nou wel, ja, zie. Ja. Is weer draait. Oef. Ja. En nou zet wat aan de draai al in. Zullen we Wil weer draaien, Snits maar- het nog net die in had, dan ben je wel vrij brutaal ontzielen. Want Ja. Varang ga je net op een gegeven moment. Nee. Want volgens mij mocht wat zijn helemaal net draaien. Dat liet mij ik zat daar. Ja. En nou komt Snits voor de tweede keer Op dat hoekje. onder een skip en op hetzelfde hoekje. Ja. Ja. Daar zullen we nog wel even over praten. Zie. Maar ja, Douwe is ook net zo'n prater. Maar nee, maar ja, als je de Douwe die hoefde ik net meer meters te zielen dan Nederland. Nee, En nee, hij dat had nou klopt. toch die hoeken te redden. pakken, hè? Ja, klopt. Neem de man. Maar wat zijn had ik om. En die Ja. rent er zo heen. Ja, dit is wel zijn starten trouwens. Wat zijn is starten op nummer 5. Ja, zie. Die is ik aardig achteruit de Ja. zaken heen. Ja. Nou, dat is al een. Als het dan correct de eerste keer toen ze de volgende ingang. En je sjoggt het nou haast naar weddes. Dan is het verschil al groot. Maar we krijgen nou dadelijk de situatie dat deze skippen nog om die naaie bovenste tonnen heen matten. Wilst de koprenner alweer om de orentonnen heen is. Dan hebben we toch een heel lang rak verschil tussen Ian en de middenmoot. En Freer, kijk, nou al een top 10 die we steeds kennen weer. We kunnen even naar de 3D animatie zien.
hoe de voorlopige tussenstand is. Met Akkerum op kop voor de Zuidwesthoeken. Lemmer voorlopig op treien. Grauw toch mooi naar voren skarrelen. Vierde. Jennewoord 5. Jereveen op een 6e plak. Zo'n lang war. 8 Huzum. Dan krijgen we op het 9e plak de hele mannen. En ziende voorlopig wat zijn. Dat is de tussenstand op dit stuit. En waar we dan nog missen, dat is de snekerpan. En het Ljouwerterskoetje en de dragsters. Die sluiten de rij. En Pieter Meter van Akkerum, die is alweer om de 4e tonnen heen. Hij kan weerom in de Volkertsleert. Hij had ik een mooi gankje daar. Hè, dat, Ja, Daar staat aardig meer winnen strakjes. je mag het haast net zeggen, maar ik ben net te hopen voor de achter en Leo dat het een hele lange wedstrijd wordt. Hij kan haast een rondje lap worden. Ja, dat zal op een bepaald moment misschien wel net gebeuren dat de man een beetje vrijheid krijgt, maar en als het lapt wust. ja, ik zou vragen. Ja, ik weet het voor de IFK's. Maar dan als het lap wust, dan hoeft net nog eens een keer een Nee. volle ronde te zielen. Nee. Maar Domas, dat weet ik, Pieter. Ja. Maar dan nog een volle, maar het alle rond zielt, hè? Dat gaat Pieter nog nooit meemaken. Ja, nee, ik heb het nooit meemaken. Ik heb het eigenlijk net, ik denk vroeger wel dus, hè, maar in de laatste jaren zeker net. En ik weet eigenlijk net, dat zijn meestal de dingen die als laatste beginnen te zieken in een boekje. Van hoe de regels binnen, want ja, dat hoop je nooit mee te maken. Maar ik weet eigenlijk net hoe dat werkt. Wat je dan, had ze dan wel ophouden kennen of ik weet het eigenlijk net. Waarschijnlijk hoeven ze dan de laatste route in elk geval net meer te zielen. Nee, Naar de finish en krijgen ze dan gewoon de positie waar ze op dat moment liggen. Of er is nog een orde regel. nou, die ben ik net zo lang raken, hè. Ik vind meestal vind ik net. Nee. Ja, ze zullen er een bepaalde reden voor hebben. Misschien weten zij wel wat de wind doet of. Maar er is nou toch wel weer een mooi koeltje. Ja, Hey, de vlagjes en de wimpeltjes zien hier weer aardig strakker om ons heen, hè? Er is meer als ze straks even toen de laatste daar om het tonnen kwamen, daar beneden Ja. in de Volksleed. Maar deze skippen houden de protestvlaggen stief in het wand. Nou, die gaan beziek in, dat is denk ik garandeerd. Je zult wat denken, dat nota is er een soort mogelijk in dit Ja. kampioenschap, dus waarom net? Nou, dat horen we natuurlijk ook nogal wat je deed, hoe 2 dagen joh, dat is slutsloer. Ja, dan krijg je dit erbij, denk ik. Jereveen, hier achter Grauw. Nou, die had straks denk ik wel een beetje het voordeel gewoon van dat verhaal met hele mannen en snits. En dat die bij elkaar zitten daar. Dat denk ik wel, want die kon natuurlijk een beetje voortkomen. Ja. Die hien dat gelok. En daar helemaal achter lang war Jaap Zwager die op dat mooie tweede startplakje uiteindelijk zetten mocht. En nou dus al op plak zo'n 8 leidt. Ja, Jenne Woord, die wint natuurlijk extra sneu, Juster. Want die zielden een wereld zijn voor de hele vloer. Dus tochten van deze oorwinning, dit eerste plak gaan we binnen. Die kunnen we beschrijven. Maar nu is alles onwis. Ja, dat klopt. Nou, hij was eerst wel een klasse padje. Dat wie ik wel zag dat er eigenlijk alles wel redelijk goed oppikte. En je krijgt wel hetzelfde idee een beetje wat natuurlijk Pieter nou heeft. En dat je de eerste win hebt, zeg maar. Dus Pieter heeft er nou denk ik wel minder voordeel van als ze straks. Omdat nu komen die skippen die wat lettertje in. Dus die win is weer een beetje ja, steeds maar smarig maken. Terug Jennewoord en Grauw en Veen en die er nog onder zit. Dus dat is heel wat oorswezen. Maar ik heb toch het gevoelsmatige idee dat Pieter alleen nog maar voortrent. Ja? Bij deze skippen wij. Zo ligt het wel. Hoe sure ik dat zie voorsprong op het staren, maar scootje de Zuidwesthoek. Al haast 260 meter is. Inderdaad, steeds een beetje verder. En hij had hier een mooi skipje voor natuurlijk, Ja, maar dit ligt er waar. Zeker. Ik ken ik heden die. Hè. Ik ken van mij dat ik gewoon een beetje ziel. Dus jongen dat ik dacht van, je bent goed bezig. Ja, en dan wou zijn die maat volg je toch met respect en
wat te denken van de Snekerpan. Die had echt wel wat vertraging op Ron. Nee, die manoeuvres, die is correct op de hoeken. En helemaal daarachter, ja, dat kan het missen. Daar hebben we natuurlijk nog Drachten. Ja, Douwe Visser, die maakt het rek met de man, hoe het staat de omstandigheden binnen. Wat ken je in zo'n wedstrijd? Wel is er nog kansen om winst te helpen? Ja, je kan ook wel weer een paar plakjes pakken, maar dat is de afstand zeg maar, van Douwe zeg maar, naar die horen skippen, die is al zo 4. De best misschien, ik weet niet, Douwe is ik in de midden moet starten, hij zo'n en achtloop. Ja, dus, maar echt ja, nou ja, ik denk dat Douwe vanmorgen zijn het, als ik mijn plakje hier eens horen kan, dan zou ik net ontevreden wezen. Ik bedoel, dat is zo waar is het correct. Dus kan je een aanschrijver was worden? nou ja, hij wie op grauw ik 8e. Dus dat hij wat weer bij krijgt, of ze krijgen zo, maar dan dat zit er wel in. Hè. Dat is, Douwe komt wel weer, daar hoef je net om in te zetten. Ja, dit viel lekker hè. Pieter Meter van Akkerum. Heerlijk onthelmhout. Mooi relaxed, sturend. Alles wat hij zien komt, weet hij van, nou die lezen alle keer achter me. Van hem, maar het zijn nog wel even terug in. Hij kent ik mooi bezielen zo. Hij kan lange slagen, meisje. En de wind dan toch weer een beetje draait. Ja, dan eerder zuidelijker worden. Ja, hij leidt nou bakboord, dus als dat een lange slag wordt, dan eerder weer wat zuidoostelijker worden, of in ieder geval oostelijk. Hij kan een hele lange slag, meisje, deze route. Ja. Maar zit het Pieter nou ook voor, hè? Je hoeft wij nooit te draaien. Je kan al die slagen kan je houden, meisje. Dus dat gangje wat je hebt, dat kan ik horen. En dat is in dit waar natuurlijk een gigantisch groot voordeel. Zo mooi pakt er hem daarop. Kan je er niet een keer om een hoeken? Nou ja, dat is nou de verkeerde hoeken. Oh. Ja. Hij draait nou. Oh ja. Hè, dus, ja. Maar dit is wel natuurlijk een heel mooi draaien. Als je zou even van tevoren even een knap koeltje erin krijgen, dan ja, dat kerst ik zien. Nou, wat gang. Dus dat is alweer een heel groot voordeel. Ja. Daarachter trouwens, joh, een hele mooie strijd tussen Lemmer en Starum, de Zuidwesthoeken. Die twee liggen haast nieuw aan elkaar. En op het stuit liep het haast dat Lemmer al een beetje voorsprong opgebouwd had ten opzichte van de Zuidwesthoeken. Want eerst dat zijt uw 3D-animatie. Ik zal nog even blikken, maar straks hoe ze uitkomen bij de bocht. Maar daar is een mooi duel om het tweede plak. Starum die moest nou, Lemmer moest draaien op die draaide, zeg maar, daar bij de wal. En het moest Staveren die moest mij draaien. Dus dat is. Die kunnen hem dan dwingen. Ja, klopt. Dat is juist nou ik. Wij mensen krijgt om die boei draait. En we zeggen ze krijgt vanuit de start waar dat er wel lucht waar. Van de ene wal naar de andere wal. En het hele veld pakt waar. Maar ben ze nou verplicht om na die boeironding de stuurboords wal te houden? Want ik zie dat iedereen keurig nou achter elkaar te aan. Ja, dat wie vanmorgen al de oude spraak. Ja, dat klopt. Ja, goed, als je zat tegen bij elkaar binnen als de eerste keer, dan kan er eigenlijk maar één wezen die het onderste schip is. Maar dat kun je nou wel doen. Je bent nou de tweede keer en het veld leidt uit elkaar. Ja. Dus nu kun je gewoon de stuurboordskant houden. Ja. Dus, en dat is zelfs verplicht dus. Ja. Ze binnen wat in de regels verhoren dus zelfs nog in de wedstrijd. Ja, net dat ze tijdens de wedstrijd verhoren, maar na de eerste boeironding moet je de stuurboordswaal houden en je ze naar bakboordwal. Ja, klopt. Wilst wij hier loeden opvangen dat er mogelijk al een finish ingooid wordt zo. Dat zullen we even scherp in de gaten houden. Het is nog maar krijg 3 uur. Als dat zo is, dan zou het kennen dat er oorwaar op komst is. En dat de commissie kiest voor veiligheid. En dat zou betekenen dat Pieter Meter van Akkerum hier een heel vlot naar een heel mooie overwinning tassielen kan. Als je nou de tonnen er weer uithalen. Hieronder in de Zandemar. Ja. Of boven in de Zandemar. En ze gaan nou denk ik de lange sletten in. En dan daarom een tonnen. En dan waarom naar het nummer? Dan heb je een nummer daar, ja. Ja, dat klopt. Ik denk dat het staat over. Dan zal dat toch wel waar komen.
Is het ook een les naar Juster dat ze te per ongeluk eigenlijk een route te volle zield hebben? Nou ja, het wie juist er net om het waard, denk ik. Het wie meer omdat er geen win wie. Ze zijn nou eens 3 uur, dus ik bedoel, ze zijn op tijd starten. Dus dan kerst natuurlijk om het tijd, kerst best nog wel een rondje doen als ze dit... ja, voordat de laatste natuurlijk, nou, dat zijn we juist ook al, maar voordat de laatste eens een keer hoe de finish is, dan ben je tussen de eerste en de laatste, er zit samen 20 minuten, 24 minuten tijd. Ja. En ja, wanneer komt dat waar? En de laatste is denk ik nou net eerder om als, net eerder om als, ja, een kwartier van jou, denk ik. Dat de laatste one is. En Wat we het nou zien trial hier is. inderdaad op buienradar dat het front mooi rassen schreden dichterbij komt. En als er één ding in de zielerij natuurlijk wichtig is veiligheid voorop. En liekt het een wijs besluit van de commissie Jennewaard dat de wedstrijd inkwappen wordt. Dus je toch zorgen dat de Zuidwesthoeken weer voor de Lemmerkaam is. Dan had Auke de Groot toch weer een handig slagje dienen. En kinderen hier was aansteven op een prima eindresultaat. Nou is het even de vraag, hè. Ken de Zuidwesthoek, die leidt nou op bakboord. Had die nou dat hoekje heli ken en Lemmer net, ja, dan maakt het er een gatje. Dan is de spekkeper, ja. Ja goed, dat is... dat Want ken laten we wij, net vergeten, Lemmer is van startpositie Songkaam. Ja, klopt. En Starum van startpositie 3. Dus daar moet ik nog wel wat metertjes tussen zitten. Ja, Akkerum. Die zielt er een heel eind vooruit. En die ken je wel eens naar zijn eerste overwinning van 2000 Santje Tassile. En Piet- daarvoor geldt natuurlijk dat de afstand voor hem wichtig is. Want als je in je binnen, maak je in je worden, maar wil je in het klassement, dan moet er daar meters tussen zitten. En we zeggen inmiddels dat die afstand verdubbelen is. Naar 560 meter. Dus dat lijkt er voor de Akkermers goed uit te zien. En hoe komt het hier uit? Maar de Lemmer biedt het hoekje en mij Staren. Waar mag de meeste meters pakken? Waar had de kortste route uitvoeren? Nou, Lemmer die, ja, dan moet er zoveel gang hebben. Maar Maar de wind verroert het al. ja, hij wordt nog zuidelijker. Hij wordt nog zuidelijker en hij kan omheen. We zullen de fok nog net killen. Dat betekent dat er gong in het skip houdt. En kende nou dat hoekje nog. Maar dat is nog wel een eindje. Sjogge dat huis die wordt ik heel goed zien. En die is, staat dat Sjogge op hetzelfde plakje staat het nou liggen. Van Tredje nog. Ja, zeker, zeker. Is het fijn ik voorbij gaan, heb ik nog jongen. Of Sjogge ik nog? Oh, zo. De Lemmer maar toch nog een keer door de wind. Ja, sure. En ik nou denk, kost het meters. Ja, Nou dat- kost het meters, want had de Zuidwesthoek Zuidwesthoek. kan Ja, erop. ja, ik denk dat die het helpt. Die kennen hem gewoon. Dan maakt het een gaatje, want hij moet nog een keer draaien. Lemmer, hè? Dat, We gaan- Dit kan wel eens heel gunstig wezen voor Auke de Groot en zijn man. Ja, het is soms een risico. Haast krijgt dat opzitterke wol. ja, Dan ziels binnen erop, maar ja. ik snap eigenlijk net precies. Hè? Dat is ook nou, ik zie ook wel meer. Hè. Het is net als hij van dat Boppense zwart. Dat ja, nou heeft een gangje. En denk van ja, oké, en er is net volle wind. Er is ook net al de volle wetter, maar ik zou zo'n zwart uitlopen. Ja. Ja, dit lijkt het mij ook. Dit doe je mooi zwierwaar. Dan Ja. wil je het gewicht een beetje naar onderen gaan, zodat het skip net zijn helling heeft. Maar Ja, nou is het alleen nog maar een rem, nevens mij. Ze hebben meer dacht ik het idee we met dat hoekje heli. Ja. Dus als extra steun is, maar dat we minder verleiden. Maar ik hier die als je zoveel gang hebt, dan denk ik dat het wel wat mij valt. En we zorgen dat ze het hoekje beroen gaan. Ja. Ik voor Auke de Groot van de Zuidwesthoek. Nou, dan moet het Ja, hier draaien is nou schippen. echt wel wat roemte ontstaan, hè? Ja, Maar ja, Sjen, ja. de Lemmer die had in één slagje toch gauw 1,60 meter zandig verlen. Nou het er, ik denk wel dat tweede plakje te pakken. Zou het nou liggen? Dat kan. Dat is net onmogelijk. Staan leidt nou ook twart op, op het. Ja, in de wedstrijd. Die starten als nummer 3, leidt nou tweede. En achterin ben ze nog druk dwaande om die 4 tonnen nog te ronden. Het veld is behoorlijk uitgelekt. Zo wel mooi. hè. Grauw die we hier zorgen. Links in beeld.
Nou, dan handhaaft die positie redelijk Bob in het klassement. Ik wel aardig. Wil ze nou de bevestiging krijgen dat de finish er definitief om zit te komen. Wij kunnen dus opmeisje voor een 1/4 route op Jennewaard. Wie is besluit van de commissie? En dat betekent dat deze man onderwijs binnen naar hun eigen bordje. Ze zullen eerst nog even om de tonnen heen moeten. Ja, ik weet niet wat ze doen. Ik zou ook wel kennen dat ze rechtstreeks naar hun bordje tak in. Dat ze het over de kapboord hebben. Nou, Ja. Oké. Ja. Dit weer dus eens de mogelijkheid die je de tonnen luidt nog wel. Ja. Dus het is natuurlijk nou een beetje een oren-situatie als in het Grietmansrek. Want het is 2 keer hele wien. Ja. Dus er hoeft net kruis te worden. Maar het lijkt toch dat ze op hun eigen plakje finishen matten. Dat ze nog om die tonnen heen moeten Nog zetten. om de tonnen, want als zie ik die tonnen daar net Nee, wel aan. nee, Dus, nee, geen zin. En wij krijgen de bevestiging dat eerst nog Boeizee, zoals in de wedstrijd beschreven staat, rondworm had. En dan naar het plakje daar. Maar deze man ben al redelijk ontspannen. Ja, tenminste, die krijgt je. Wat? Hij doet zijn Ja, hand. dit is even voorpret. Net, Even ja. lekker genieten, want Hij kan hem wel zwart afvallen. Dat Nou kan ja. wel een straaljaar Zelfs geleden dan nog. komen. Ja. Het is, ja, dit is lekker zielen, ja. De winst in de pocket voor Akram. De man met de ambitie om nou eens een keer echt kampioen te worden. Om eens een keer 2 weken goed te zielen. Net alleen nog de eerste weken. Nou, het begin van hun weken weer net in zat denderend in grauw. Nee. Hè, Ja, dus Juster ziel direct uit, ja. Juster werd al een stuk beter toen er helemaal uit de achterijn mooi naar midden skarrelen. En Joert dan naar die nummer 1 positie. Ja, dit gele kopje, dat kan maar 1 skip wezen, hè. Huus grauw, hè. dat zijn de grauwsters. Dat zijn de grauwsters met hun eigen kleur op het scootje. Uiteindelijk op plak 6 en toch wat naar voren skarrelen. Douwe Visser van Grauw. Zuidwest, ja, nou. Zuidwesthoeken had een gotje met de lemmer, maar... Er moet 3 skippen tussen zitten, toch? Of, Ja, hoor, er moet Ja, hoor. een 80 meter tussen zitten. ja, Dat zit er al. Dat zit er wel tussen op dit stuit. En daarachter, daar zit een gotje. Ja, bo. Dan zullen we hier Grauw, fine matten, ja, daar ben ze. Dus dan opklom naar het 4e plak. Ja, die komt, hè. Dat is Jennewaard. Jennewaard die kwam van 8 lood, hè. Ja, en dan wordt, nee, van Jochen zelfs. Ja, nou dan ken die ik nog wel eens via het lezen. Of nou, zo. Dus maar we haast er even rekken bij de finish. Hè, we kennen het net in 1 keer zien. Het kan best wijzen dat een schip wat letter binnenkomt, toch voor een oor eindigt. Ik ben nou om de tonnen, Pieter. Ja, de tonnen Zij nou ben rond. onderwijs naar het noemer, hè? Ja, ik ben nou onderwijs in de finish. Maar hij maakt helemaal weer om, want hij maakt naar nummer 1 tassielen. Het 4e bordje voor hem. En daar maakt dan het finishcard klinken voor Pieter Meter. Ik denk dat er hem nou aardig nog voor viel, dus 12 uur geleden. Ja, doe je al een stress. Kom je goed voort van het eerste plak. Kan je vrij zielen als eerste de ton om. Nou, dat kon al een keer. En hij is eigenlijk alleen nog maar heel iets verder voor het schild. We kennen de gaffels zien van een tal scootjes. Die het al om een hoeken verdwijnen. Is die 4e links. Dat is Pieter Meter, denk ik. Ja, die komt bij weer Die om. komt er alweer om. Ja. En de Zuidwesthoeken en de lemmer die moeten nog om die tonnen heen. Wil ze toch het cruiserakker heel tijd mooi inline had. Er zijn net volle skippen die meer profijt van de wienhoorn had. Misschien van de kracht, maar net van de wienrichting. Die is toch de hele wedstrijd redelijk stabiel geweest. En dat maakt het wel een verkwarte wedstrijd, maar wel een eerlijke wedstrijd. Ja, ik denk dat die mensen, het komt meer uit frustratie, denk ik, wat er gebeurt met die laatste 2 mensen. En de Drachten en Ljout.
dan dat ze, ja, als je daarin zit, dat kan iedereen ook komen. Dat bloot moeilijk. Ik weet niet wat ze doen. Dat jet ik bij deze Ja. omjouwing. Ja, dat is Hè? waar. Dat weet je hier bij Jennewoord. Het wie juist ik oors, het wie wel dubbel. Maar juist wie eigenlijk vanaf het begin wie het met lang waren en met de Zuidwesthoeken die vlagjes er alleen. Dat ging eigenlijk heel wat oors. Ja. Ja, en dat we dan natuurlijk zien van Pieter Meter. Die mag toch haast bij zijn bordje weer. Dat kan nooit 4 meer wezen. Dan moeten we toch wel graag even naar de winnaar toe van deze dag. En ja, daar hebben ze. Het is aantellen. De laatste meters. Daar blijft het finishcut voor Pieter Meter. De voet gaat al omheen. Ja, wat, er kan nou niks meer misgaan. Maar het officiële finishcut, dat moet nog even vallen. En de mannen zeggen, waar blijven ze nou? Nou, ze kennen het onder het bordje zien. Ja, daar is de overwinning dan eindelijk binnen. Pieter Meter wint de tweede wedstrijd van dit seizoen. Akrum pakt 0,9 punten. Docht hele goede zaken voor het klassement. En winnen met een strijdlengte verschil de wedstrijd op Jennewoord. Ja, dat is mooi voor de man. Hè? Maar het veld leidt naar nu elkaar. En dan ben je nog maar een, hoe laat is het nou? Je 11 jaar? Kwartier dragen. Kwartier draaien, hoe en een kwartier zielt. Nou, ik weet niet wel hoeveel meter tussen de eerste en de laatste zit, maar want, ik denk dat het wel 2 kilometer is. En wij jaren even naar uw collega Geertje de Vries in conclave met Pieter Meter. Nee, dit is echt een mooi ziel. Je dat vooraan zit, heeft nergens last van je. En dat natuurlijk niet. En dan zie je achterom en dan zie je de hommelus en dan denk je, wat is dit mooi niet. Ah nee, geweldig. Nee, dit is 100 punten voor het team. Hij geweldig hun best deed, goed gefocust. Nou ja, een super comeback vanaf Grauw. Van Grauw was gewoon een drama voor u. Maar dit is echt juist al geweldig, 4e winnen. Nou ja, en vandaar is er nou 100 punten. Ja, super. Ja, Grauw ging in die nog net zo fantastisch, maar Juster zit hem er al heel goed bij. Silt moest hem van achteruit komen en Silt hem prachtig mooi naar voren. Dat ik hier mijn punten nu op hem zet en je maakt het gewoon weer. Nou ja, dat komt het al een keer na. Maar ja, je gaat ook eerste weg. Jongens, laten we eerlijk wezen. Je hebt het voordeel van de eerste weg. Ik kneep me even een stukje voor de wind. Maar we schoten meteen mooi weer uit de stad. En toen dacht ik al, oh dat schipje loopt zo lief. Het is vandaag Akkermendag. En we hebben het constant houden en we zelfs ver uitlopen. Nou ja, wat is er mooi dan vandaag. Ja, maar dit is echt heel belangrijk voor het kampioenschap, hè? Ja, ik heb het net echt volgd hoe het in de wedstrijd leidt. Maar ik zeg al even het sneekant klooien wie daarbij om het bochtje heen. Het is ja, de grote man wat achterin zit, dat kan voor ons natuurlijk geen kwaad. Ja, en even afwachten wat met de wedstrijd van gisteren gebeurt. Dat zal het bestuur nog even over vergaderen. Ja, daar staat we ook mooi bij. Dus ik ben een heel tevreden mens. En ik denk dat mijn jongens en ik vanavond een mooi avondje hebben. Ja, na het voorseizoen heb ik van verschillende kanten gezegd, let op Pieter. Pieter is echt kampioenskandidaat. Ja, je moet een beetje naam geven. Maar we hebben 14 scootjes. Ja, helaas momenteel 13. Maar die zijn allemaal kampioenskandidaten. Dus je kan iemand wel een titel geven. We hebben mooi zeild in het voorseizoen. Daar ben ik het helemaal mee eens. Maar Ehrenwoude zeilt daar de brandweer. Sneek had als speer. Grauw is niet te kloppen. Dus ach jongens, we hebben het over. Eerst maar even zien volgende week. En hier eerst maar even van genieten. Hier gaan we van genieten. Morgen hebben we open water. En daar wordt pas bepaald hoe we ervoor staan. De nauwe wateren zijn nou voorbij. Daar ben ik heel blij mee. Want dat is altijd een beetje geluksfactor is heel erg groot. En nu moeten we het zien laten. En vooral de tweede week. Dat is mijn spannendste week. Top jongen. En lekker van genieten. Nou, dankjewel. Succes. Hey, letter. Dat weer Pieter Meter van Akrum. Winnaar dus. Ja, een blied skipper van Zels. Hij zei het al, Juster ging het al aardig de goede kant uit. Nee, toch een beetje een valse start op Grauw. Ja, hij is een geweldig voorseizoen, won de voorwedstrijd. Weet dat hij in potentie natuurlijk een skipje had wat kampioen worden kan. Ja, het moet er maar uitkomen, hè? Ja, Pieter dat skip is gewoon hartstikke goed. En Pieter wie altijd wel eens een beetje van, nou ja, gauw altijd zijn rugzakje. En dat is natuurlijk hartstikke best. Alleen nog, ja, je mat is soms ook wel eens een beetje, als je een snel skip hebt, dan maak je soms wel de eigen dus even een beetje tegen.
Dan, want je krijgt ze gegarandeerd, krijg je weer om meer, zeggen ze wel altijd de punten. En misschien had er van dieren. Ik denk dat de vorige man die me altijd wel wat influisterde, ik wil heel goed weer. Ik had het idee dat er van dieren een naaien had. Ik weet het, ze wel denk ik een of andere wedstrijder wijzen. Hij had dezelfde Tom Otter van Snits. Een goede wedstrijdzieler. Die hier de vliegen hier ik aan boord. En dat verklaart misschien ik de tweede mindere weken. Maar die hier er maar een week aan boord. Omdat dat Tom Otter de Snitswieken zielen ging. Juist. En Tom die Otter die had ervoor gekozen om dit hier maar eens een keer Helemaal mooi te gaan. Ja. En daar zijn we van wat dat ik de tweede week opleverde. Ja, Kijk, ja. net de eerste de beste zieler, hè? Want een mooie titel, helle, de Oranje Weekend. Dus dat is ik echt een wedstrijdzieler. En die had er nou bewust verkeersen van, nou die hele 14 dagen is mij en let ik deze taak eens even serieus oppikken. Dus ik ben eigenlijk ook benijd hoe dat uitpakt. Ja, nou ik. En nou zullen we daar bovenin de Zuidwesthoeken nou eens noemen te zielen. En ik heb het klokje even mooi in letten, maar we zitten inmiddels al op 5 minuten verschil wat er tussen de nummer 1 en 2 is. En 5 minuten is een heel soort tijd in het wedstrijdzielen. Nou, ik denk dat alleen maar toch weer, had ik het zo ook weer aardig dichterbij kwam is. Dat ik weet het net, het is al wat 4 voort natuurlijk, maar ik heb toch eigenlijk het idee dat hij de tweede plakje pakt. Ja. Het gaat er alles kijken van Lemmer, komt van startpositie Zoon, komt volle jeder dus bij haar bootje. En de Zuidwesthoeken van nummer 3. Maar het vierde troszielen. En dit gotje is wat lietser aan. Ja, Lemmer rent duidelijk in op Starem. daar maar 80 meter verschil tussen zitten. En zoals het nou lijkt, zit de Lemsterscootje virtueel op het tweede plak. Die ene water gaat nou om het tonnen. Ja. Nou, die wordt, Grauw is er nog voor. Grauw hier nummer Grauw komt van 6 geen woord van. en Jenne Woord komt van 9. Ja, Maar er zit dan nog wel wat ruimte tussen, ja? ik weet niet hoe groot dat gaat nou is tussen Grauw en Jennewaard. Het lijkt dat er volgens de computer 60 meter tussen zit. Dus dan zou ik het Jenne Worsterskoetje een plakje voor Grauw zitten. Ja. Ja. Maar dat spant erom. Het fijn die had nou dat akkevisje met hele mannen en Snits zien plakje een beetje voelt, dacht ik. Ja. Die zult denk ik 6e worden, dacht ik. Van het zien ook aanvallen Ja. mij. Het Vinsterskoetje loopt momenteel inderdaad op het 6e plakje. Volgen terug Huzum. Maar Huzum komt van Tretjen. Ja, als je. Ja, Dat maakt het voor u heel ingewikkeld hier om direct een correcte uitslag te gaan. Want de volgorde zat ze hier binnenkomen wel net zeggen dat ook de volgorde is. Zodat het uiteindelijk de eindstand wordt. ik heb wel het idee dat het Veen en Huzum nou wel een aardig gotje zit trouwens. Maar Ja. Huzum doet het ik knap. Hij joot al niks. Het is. Man zit altijd in Justerwins er goed bij. En ze zijn er nou weg goed bij. Ik bedoel, ze skarrelen hier mooi vooruit. Helemaal ik weer. En ik neem aan dat nou toch de Staremers al en de Lemsters en de Grauwsters al finish binnen. En ik Jenne Woord met al tro de lijn wezen. Dat gaan wij even net mooi krijgen. Ik kan wel toeters jet, maar we hadden net zien. Dus het is een voorlopige uitslag. We kunnen wel melden hoe ze binnen binnen. Akkerum, Starem, Lemmer, Grauw, Jenne Woord in die volgorde. Maar dat wil net zeggen dat dat ik de klassering wordt. Hier nou weer een schot. Dat is ook grauw wel. Ja, nou wat denk ik. De grauwste die staan al oranje, dus. Misschien kunnen we even naar de 3D animaties kijken. Voor daar wat wie het worden. Ja, dan is Snits toch wel een van de verliezers. Eindigen behoorlijk in de achterrij. Ze winnen als nummer 8 uit de wal vertrokken.
Ze binnen achter hem scharrelen. Ja, tenminste, ik weet wat hierachter net zit, maar die beide mannen die farm zitten, die hoeven 4 net. Dus ik ben bang dat is eerst het negende wordt. Of er moet nog één vlag achter zitten die dan dat denk ik haast net. Ik denk dat het negende wordt. Maar de top 3 is wel duidelijk. Nummer 1, de Akkermers. Tweede plakje, de Lemsters. En derde plak, de Zuidwesthoek. Het fijn is nou ik finished. Die is nou 6e worden, dacht ik. Grauw 4 en een woord 5. Heerenveenshuis. Huizemshaan. De Zwaan is aardig uitzakken. Die is van 12 kam. Ja. Hoe lang is die tussenlijn dat de eerste finish is? Is die tijd nog bijhouden? De tijdrint nog steeds. En we zitten inmiddels de Akkermers al haast 10 minuten on boord van een volle schip. Nou, dat zal wat minder wijzen, want ze moesten er nog even uit daar. Maar ze zijn al 10 minuten lien hoe de finish gaan. En dan hebben we hier de hekkersluiter al. Of moeten er hierachter zitten natuurlijk ook nog de Ljouwerters. En Drachten nog, denk ik. En Drachten ik nog. Ja. En dan ben we benijd dat er ik nog de vlagjes in het wand hingen. En dat het voor de commissie of de jury nog een wat een langere jong wordt. Dan laat ze graag wend binnen. Ze kunnen in elk geval eerder beginnen te vergaderen. Ja, het is wat jij er is, juster. Ja. Weer een Scott, dat zal. Nog hebben we alles wat. Ja, dat zal de hele mannen wel wedstrijd, denk ik. Die weer daar omtrent. Ja. Ja, dat is net niet onder dan. Ja, we zitten die hier start nummer 8. Ja. En Huizem en de hele mannen in een treedje in een 14. Ja, en die boven. winnen nog voor hen. Ja. Maar ik denk dat ze dat, hè, ze hebben dat de eerste. Dat eerste van de winst raakt. Daar ben die man denk ik net ongelukkig uitgekomen. Nee. Om het tonen derde. En dat, Maar had Douwe Visser, ik net zo'n vliegen hier. Ik heb mijn kampioenschap woen in de eerste 3 dagen. Waar Ja. hij prachtig mooi uitkwam. ja. Als er al voordat de dromme wetter opkomt bij ter henne. Die skeer verschrikkelijk behind hast. En daar die kampioenschappen wint. Zo dan dit besluiten dat hij het er dit hier. Nou, ik zei ze dreger maar krijgt. Ja, zeker. Ja, boe. Die ik wel wonderbaarlijk vind hier. Hè? Dat hij start nummer 14 hier op de Veenhoop. En daar als eerste eindigt. Ja, dat wie En dan in januari als nummer 1 uiteindelijk zetten. Maar dat weer voor hem natuurlijk ook, ja, dat kon eigenlijk net mooier. Nee. Maar dat zijn scenario's die kan je nooit bedenken. Hè. Dat is, Nee. En hij had Gerhard Pietersma bedankt dat hij 2-3 minder dagen hier. Ja. Hij zei, dat had u de titel opleverd. ja, klopt. Hij zei het heel treffend in het Scootsie Café. Hij zei, als je winnen willen, dan heb je 70% mazzel en 30% geluk. Ja, wat wie hoor zo om, maar dat mag ik niet. Dat komt op hetzelfde deel. Dus dat is, nee, maar dat is wat zo. Maar Grauw had ik, dat mocht ik trok. Ik weet Grauw wie is er. Die man die moet er nog uit de volksleven komen. Oh nee, hoe dat zo net weer. Dit is Dracht. Nee, het is ja, erachter. nee. Ja. Dit zijn de hekkersluiters. De jaren mooi. Het Ljouwerterscootje wat daar nog voor ziet. En nou even zien. Ja, hier hing het nog het rode vlagje in het wand. Dus de protestcommissie kan zich maar weer warm draaien. Maar horen ze dat er ook in. En hier ik bij de Ljouwerters nog het rode vlagje. En we hebben de aanroende dagen geleerd dat de skippers redelijk principieel binnen. Dus ik neem aan dat deze vlagjes over de finish nog erin zitten en de protesten trots zetten worden. Ja.
En ze hebben toch weer een opmerkelijke SKS koetsjeszielderij. Want ja, de worden zield. De wien weer even voort. Toen waren we terugzield en in één lei de finish erin. Dus ja, een echt gewone scootjesdij hebben we eigenlijk nog net meemaken. Hè? Nee, maar het is nou ook weer stil, denk ik, dan krijg. Ja, dat is... Het lijkt erop dat de wien weer voortgeeft, ja. Ja. Je werd verschakeld. En wilst het valskip van Akkerum al druk in feestvreugde zittersil. Zullen we weer de laatste meters van Ljouwert. Mij de protestvlaggen in het wand. Datzelfde gilde voor Drachten. Dus zullen we Joert ook weer spreken maken van een voorlopige uitslag. Maar als winnaar Akkerum voor de Lemmer en voor de Zuidwesthoeker. En hoe is het voor een oud scootjeskipper om eens een keer van deze kant naar een wedstrijd te zien? Hij zit wel mooi tegenbij, hè? Het is wel apart natuurlijk, maar ik vind het heel mooi dat dat zo mogelijk is. Hè? Dat is fantastisch. Misschien die daar ook net de kans er net van krijgen om er naar te zien in het echt, is dit natuurlijk fantastisch. Dit is prachtig. Ja, ik vind het ook heel mooi. Maar kriebelt het ik weer wat? Ja, het kriebelt alle dagen. En het is toch heel raar, want ik bedoel, je wil dat eigenlijk net, en zeker net dat je hier zit. Maar ja, er zitten op het Heerenveen toch 2 Swan en een Squanzoon. En dan word je toch wel heel graag dat het goed met de man gaat. En dat is, en daar ben ik ook wel zoals nou ik. Ik heb er juist ook een jongen. En dan scharrelt het terug het veld heen. En Joet is het dan correct een beetje andersom. Man wint vanmorgen al weer betierd op het wetter en dat is positief. En toch weer wat een beetje verhoren en wat oorsdingen. En ik denk toch dat het, zijn vruchten weer een beetje, dat het weer beter worden is, zeg maar. Een secte plakje moet de site denk ik net ontevreden met wezen, Joet. Hij van zien nou komen. Leven en laten leven, hè? Je kunt er net altijd bovenop zitten blijven. Nee, maar ik vind dit ook mooi, hè. Ik vind het prachtig om erbij te wezen en ik kom, misschien toch al een beetje, die had het al een beetje verstand van, dus dat en dat je dat wat uitdragen mij ik nee horen dat vind ik mooi om te doen. Maar doe best nog een vette kerel. Een comeback. Kunnen we dat nog verwachten? Nee, dat denk ik net. Nee. Ik denk het net. Nee. Nou, we horen het in de gaten, Pieter. Ja. Ik denk het is nog een slag om eren. Daarom. Ja, en de klok loopt. We zullen het even zien. Mag ik wel zeggen, ik er maar even bij pakken. Dit zijn de laatste beiden. En we zijn inmiddels al haast Santje en een hele minuut verder naar de eerste finishse skip. En we zullen nou de Ljouwerters de oerstagmanoeuvre inzetten om voor hun de laatste tonnen. Ja, dan ben we gauw weer 15 minuten verder. Ik wou trouwens, krijg net het zezen, maar volgens mij het lang waren een slag maken. Dat meen ik, hè? Een slag maken? 13 lange sletten. Dat de wien zo verschrikkelijk draait is dat zij de tonnen hun plakje net bezielen kunnen. Volgens mij wien zijn nou net op noemer. Of ik moet het hier, dat je wat verkeerd zoeken. Maar ik kwam op een gegeven moment op bakboord, volgens mij naar de Boppenwald hadden. Maar ik zal het wel mis, hè. Maar. Ik zie wel dat de langwaarders in volgorde zien de finish binnen. Dus krijg wat lelt nog dat. Maar het is wat krijg je nou toch? volle meer onder wien. De wien is al nog meer zuidelijke draait. Ja, dat kunnen we nou zien. Draait dan Wezemer starten binnen. Dat betekent ik dat de
fronten, de onweersfronten erom komen. En maar dan ik Ljouwert ken die dan heel gewoon wien naar zijn plakje zielen of maakt hij nog een slag maakt. Zoals het nou lijkt het, kennen ze mooi zielen. Als je lang was, je moest natuurlijk helemaal hier haast tot aan zo'n de mat aan. Ja. Dus, maak de vlaggerstation op het stadskip dan. Zo zou je het met wel kennen. Misschien ik dat de dragsters voor de wisseling daarom toch wat verder naar de wal terugzetten, die bakboordslag, voordat ze oestag in en wat heel eruit komen. En daar toch het risico net nemen om nog een keer oestag te maken. Maar ik neem toch om, al ben deze beelden heel vier voort van onze camera, dat ze het in één keer onzielen kennen. Man moest naar Tolle weer een halve week het idee, hè? Ja. Dus je dat hoe die niks kift, dat de Ljouwerters rug op een kop juggen en dat we de dragsters wiel zien nog wel wat bijdraaien. We haast zien de zijkant van het schip juggen. Ik heb het idee dat ik krijg weer een finish cut jet, hè? Dat, nog 81. Nou hopen wij net dat dit de onwaarsbui is die voorbij komt. Want we zitten hier bij ons een beetje zwart op het scherm. Maar dat zult net werden. Jongens, zijn we eruit? Droegwagen thuis. En hier hebben we beelden van het publiek. Dat alweer op hoe zo'n jet, of in dit geval naar Jenna Water zet.